En ik heb een MRI laten maken van mijn rug. Oh, hier. Ja. Want ik heb dus rugproblemen. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi lieve tatties. Welkom bij een nieuwe video. Ik ben Cesar. Ik ben René en we zijn lekker net uit eten geweest bij Fat K. Fat K. Hey. Een dikke case. Ja, was heerlijk. Ze zijn niet heel erg vriendelijk of zo. Het is een beetje zoals toen met zonder. Ze hebben een gekke uitstraling. Het is een beetje afstand, maar denk ik. Het was wel heel lekker. Kijk maar. Hallo! Zijn cadeautjes die zijn al uitgepakt. Oh, kijk dan! Dat is nog wel eens! Straks alles zo kwijt. Het is, kijk. Nog even gezien? Ja! Sorry. Ja! Nee. Inderdaad. En Jesse Silver is lekker aan de bounce. Bounce, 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 bounce. Bounce. Oké, goed verhaal. Nou, voor mijn werk moet ik eventjes een prikje gaan halen voor antistoffen voor de hepatitis. En. Nu dus wel, dat dus. Vaccinatie voor hepatitis. En nou, Jessica gaat gezellig mee. Dit gaan we doen bij Zorg van de Zaak in Den Haag. En het moet er over een half uurtje zijn, dus we gaan lekker rijden. Zo, het spaatje zit erin. De auto's te gaan. Voor mij. En nu gaan we maar eventjes lekker handig dit. Lekker koffie drinken bij oma. Ja. Drukte op enter. Dat was dus de eerste vaccinatie van drie. Drie stuks. Eentje nu, eentje over een maandje. En dan weer één na 6 maanden. Dus ja, nou, hopen dat ik nooit hepatitis krijg. En ik vind jou altijd leuk. Ik vind jou ook altijd leuk. We hadden even een discussie. René zei gewoon dat ik haar wel eens puur alleen zie als lustobject. Dat is helemaal niet waar. Nee, ik had de camera op een niet flatteuze richting, zeg maar. Ik had hem zeg maar zo. Nou, dat is gewoon. Dat kan gewoon. En René die zegt. Wat zei je ook alweer? Charming. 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 Ja. Dat zei ik. Hoezo? Vind je me niet mooi van deze kant? En gewoon weer lachen, hè? Gewoon volhouden. Ik vind jou van alle kanten leuk. Maakt niet uit. Ik douw je gewoon. Zei ik. Nou, dat was dan misschien niet zo heel erg charming, sexy of zo, flatteus. Desalniettemin was het een gigantisch compliment voor jou. Ja. Ja, en je timmer ook keihard uit te lachen in mijn gezicht. En toen zei je dus van, je ziet mij gewoon als een soort van tank waar je iets in kwijt kunt. Nou, ik vond het echt beledigend. Ik had toch van je poepie. Oh ja, toen zei je nog van, oh ja, nee, maar hoe je gezicht er nu bij zit. Ja, probeer jezelf maar onderuit te niets redden. Niets. Oké, okay, over tot de orde van de dag. Wij hebben Disney Plus. Yay! Oh, wacht even. Wie heeft ook Disney Plus? Wij hebben Disney Plus. Hebben jullie al Disney Plus? Wij hebben Disney Plus. Yay! Yay! Hey. Nostalgie. Ik denk als ik nou je een iPad geef, dan krijg ik een klap in mijn gezicht.
Echt nostalgie, hè? Yay! Mijn hand zat vast. Ik bleef hangen. Maar niet uit. Maar niet uit. Er zit hier ook eens heel erg wijs te kijken. Maar goed. Dus we hebben Disney Plus en we zijn helemaal verslaafd. Ik ben sowieso, ja jij ook, wij zijn sowieso verslaafd aan cartoons en Disney en Pixar. Marvel moet ik nog een beetje inkomen, hebben al wat gezien. Maar... Ja. En Star Wars heb ik eigenlijk helemaal niks van gezien. Maar ik ga kijken of dat ik Star Wars Madness een beetje kan krijgen. Oké. Okay. Ik vind het... Je bent daar naar op zoek. Je zoekt ja, weet ik niet. Nou, ik weet niet of ik er echt naar op zoek ben of zo, maar ik... Ja, ik zag het staan en ik zag heel veel delen staan en denk, ik ken ze niet. Nee. Ik ken ze niet. Nou, laat maar. Nee. Ik denk, nou, mijn grapje. Maar ik ken ze niet. Dus, nee. Dus, oké, nou, sorry. Maar niet uit. Ja? Nou ja, ik wou zeggen, we hebben Frank en Vrij gekeken, we hebben Aspoes terug gekeken. Ik wou zeggen, we hebben Cinderella gekeken, maar die hetzelfde als Aspoes. En nee, heb ik we moeten die. Want daar stond net verder kijken. Dat heb ik pas 10 minuten van gezien. Dus Semin hebben we nog niet gekeken. Nee, maar we moeten dus wel ook eventjes. Lion King hebben we gekeken. Die Cinderella. Oh ja, de Cinderella Real Action moeten we ook nog kijken. Ja, inderdaad. Even kijken hoe die is. Ja. Klopt, want die heb ik dus nog niet gezien. Nee. En, welke moeten wij nou echt gaan kijken? Ja, jongens? Heb jij ook Disney Plus? En welke daarvan moeten wij... Ja, ook heb je geen Disney Plus. Wat is nou echt jouw Disney klassieker? Ja, maar ze weten toch niet welke op Disney Plus staat? Nee, dat is waar. Maar dan kunnen wij zoeken. Ja, dat is waar. Want wat ik net zei, is dat hij dus op een gegeven moment lijkt het alsof hij stopt. Terwijl er veel meer films op staan dat je... Dan dat je weet. Ja. Dan dus, dat je kunt zien. Dan dat je kunt zien. Ja. Ja. Goed gezegd. Dus dat. Weet je? Dus dat. Welke film? Welke raad jij film ons aan? Kijken. En we gaan nu Ralph Wrecks the Internet gaan we kijken. En jij neemt Jessie een voetbadje. Jessie ligt inmiddels in bed. Ik ga inderdaad een lekker voetbadje pakken. En oh ja, ik ben flesjes. We hebben zoveel te vertellen, we moeten gewoon live gaan eigenlijk. Dit is gewoon een leuk live moment, maar dat gaan we niet doen. Want de camera die ligt daar. En wij zitten hier. En ja, dat is te ver uit elkaar. En we hebben dus twee nieuwe flesjes besteld. Oh wel, ja, nee precies. Ja. Maar ik heb daar ook ijsjes liggen die liggen te smelten. Ja, wist ik niet. Nou, je pakt even de camera dan. Ja, maar hey. Hey. En ik heb die windstoppers heb ik besteld, iets hoger schat, want ik heb gewoon niet zo'n wat is. Nee, ik ben vandaag naar de sportschool gegaan. Ja, jij wel. Maar, waar is mijn telefoon? Ik wil nog even die foto laten zien, want ik ben naar het ziekenhuis geweest. En ik heb een MRI laten maken van mijn rug. Oh, hier. Ja. Want ik heb dus rugproblemen, zoals ik misschien wel eens eerder heb... verteld. Maar dit is te veel, hè? Je kan niet en de camera en je telefoon en een ijsje vasthouden. Nee, precies. Dus, ik zal even kijken of ik het kan laten zien. Ja, kijk, zo is beter. En wat je dus kan zien is dat die wervel, ik laat het met mijn pink, probeer ik het te laten zien, is naar voren geschoven. Die? Waar wijs jij dan naar? Die wervel, daar. Ja. Exact. Want en je ziet die witte vlakken daarin, deze. En dat zijn dus mijn botten eigenlijk. Die zijn gaan verkalken door te weinig vocht. Omdat die in het nauw zijn gekomen. Doordat mijn wervel naar voren is gegaan. Dus dat doet ontzettend zeer. Nou is het enige mogelijkheid wat ze kunnen doen is opereren. Maar dat doen ze liever niet. Want dat is gewoon wel echt een risicovolle operatie. En je verschuift het probleem daar waarschijnlijk ook een beetje mee naar boven. Dus dat. Maar ik heb dus spondylolisthesis. Oh ja, listhesis, ja. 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 Dus zoek het even op. Ja. Maar, ze hebben het wel. Spieren trainen, buikspieren en rugspieren, dat is belangrijk. Dus dat heb ik natuurlijk ook even aangegeven bij meneer Storm. En gaan we het dus aanpakken. Ja. Ja, als je dacht dat de toren van Pisa scheef was, dan heb je Jarrus nog niet gezien. Nee, dat bedoel ik. Jongen. En toch zo sexy. Kan er nou? Ja. Ja. Maar wat je uitstraalt, hè? Ja. Wat je uit wil stralen.
Ja, maar ik vind wel, ja, ik vind het wel knap. Ja, tuurlijk, je staat er wel. Oh, Gretje, je staat wel eens een beetje. Chagrijnig is niet het goede woord, maar ik kan me heel goed voorstellen als je de halve nacht met pijn ligt, dat je daarvan even vervelend wakker wordt. Maar over het algemeen ja, hoor ik jou daar niet zo over klagen. Nou ja, het probleem is dat het je op een gegeven moment gewoon opbreekt als je gewoon heel slecht slaapt. En dan heb je zoiets van, het komt niet eens door je kind. Dan heb je het wel gewoon van jezelf. En dat breekt wel op. Ja. Maar goed, ja, hopelijk gaat het ook wat beter. En ik moet misschien wat minder eigenwijs zijn in het niet nemen van pijnstilling. Want ja, slaap is natuurlijk ook heel belangrijk en ook goed voor je herstel en zo. Dus, nou ja, goed. Die hebben we ook weer ingeslagen als het goed is, pijnstilling. Ja. En we zijn weer naar de sportschool geweest. Dan is dit weer iets minder briljant. Ja, ja, ik heb dus mijn pentjak opgezegd omdat die op tijden zijn, die trainingen, die gewoon niet haalbaar zijn en ik al meer dan een half jaar aan het sponsoren ben. Meer dan een half jaar inderdaad sponsor aan het uithangen ben en niet kan trainen, dus dat vind ik wel heel erg jammer. Dus vanaf november ga ik me aanmelden bij Basic Fit en gaan weer opnieuw beginnen. Want zo was ik dus 3 jaar geleden. En zo ben ik nu. Ja. Maar, Poppe, ik vind je altijd van elke engel vind ik jou. Ja. Pak hem. Ik ga een voetenpadje pakken. Ja, ga je een voetenpad pakken? Zo. Er zit wel veel viezigheid in. Misschien had ik hem eerst even om moeten spoelen. Misschien had je dat even moeten doen met al die haren. Ja. Jongen. Heb ik niet gedaan. Lekker met al die haren tussen je tenen zo. Heerlijk. Ah! Die was echt heel heet. Mooi je ijsje erin. Ah. Oké, okay, maar. In ieder geval lekker magnesiumbadje voor de voetjes. Ja, naast de haren zitten er ook magnesiumkristallen in. En die hebben we gehad van duizendkneus.nl en dat is goed voor je gewrichten. Dus heb je last van je gewrichten en wil je er iets aan doen, duizendkneus.nl. Nou, ja. Wij gaan lekker een filmpje kijken. We spreken jullie later weer. Ciao. Hey. Hey. Oh. Yeah. Bah. Bah. Weet je wat? Laten we mama gaan wakker maken. One hand struggle. Klein beetje. Goedemorgen mama. Good morning, sleeping beauty. Niet zo beauty. Ben je ziek? Moe. Ineens een beetje moe. Dus tijd voor koffie. Een koffie voor je zetten? Je zit hier, schatje. Slaap opeens. Nou, het is 10:30 als we ons zo klaarmaken. Kunnen we over een 10 minuten weg? Nee, ik ga zo weg. Gaan we eerst naar mijn vader? Ja. Eerst naar opa. En dan een verjaardag van Jeffrey. En daar gaan we lekker uit eten bij Tradici. Oh! Lekker pizzatje. Misschien gaat mijn vader mee, maar lekker pizzatje. Nog 2 weken hebben we. Ja, we hebben nog 2 weken voor de shoot. Dan gaan we lekker naar de Ardennen. Ben ik nog nooit geweest, jij wel? Nee. Het schijnt wel heel mooi te zijn. Heb je verteld wat voor shoot? Nee. Oké. Schijmpje. Ja, misschien heb ik wel verteld. Weet ik eigenlijk niet. Klinkt wel. Oké, nou, we gaan lekker douchen. Ja. Oh, dat heb ik ook nog niet laten zien. Neem jij hem even over. Dat heb ik nog niet laten zien. Aangezien Jesse altijd zo'n kruiper is.
gaat niet meer open. Ze gaat het alleen open met een magneetje. En dan houd je er tegenaan. En daar gaat hij wel open. Dus dit magneetje. En dit is dan het dingetje. En dan gaat hij. Oh, yes. Superhandig. En dat is van. Oh, dan heb ik natuurlijk dingen weggegooid. Staat erop. Oh ja, Dream Baby. Gaat het goed achterin? Helemaal toppie. Ja. Het is een beetje onrustig, maar ja. Oh, dat is wel jammer. Hey, hallo. Oh, zou ik zeggen dat ik die wil. Oh ja, zo dus. Spotlight. Nou, we zijn inmiddels in de Tivoli garage in Tilburg. En we zijn bij mijn vader geweest. En die komt zo meteen ook gezellig aanschuiven bij Tradici. En we zijn op een verjaardag geweest. En ja, daar zijn ze in dit geval niet zo happig op de camera. En nu zat ik dus van de week wat comments te lezen bij de grote gezinsvlog. Mocht je ze nog niet kennen, neem even een kijkje. Zijn wel leuk. En daar stond ze op een gegeven moment iemand die zei van... jeetje, hebben jullie geen vrienden of zo? Want ik zie alleen maar jullie. En toen reageerde weer iemand anders op van... ja, jullie lijken wel een soort van Kelly family. En toen dacht ik... één, weet je helemaal niet hoe we zitten met vrienden en zo. Want ja, weet je, wij filmen ook gewoon wat wij willen filmen. Misschien laten we helemaal heel veel niet zien. En... maar het geval is dus ook dat gewoon heel veel mensen niet op de vlog willen. Yes. Dus ja, dan. Dan kan het misschien lijken alsof we in de vlog weet je, alleen maar ons laten zien. Of zij dan alleen hun familie. Maar ja, weet je. Sommige mensen willen, of heel veel mensen willen gewoon niet op YouTube en op social media en dat soort dingen. Dus ja, dan ja, kun je dat soort dingen gewoon. Ja, precies. Wij doen dit, maar. Ja. Jesse heeft er een beetje genoeg van. Maar dus om duidelijk te maken, we gaan wel vaak naar vrienden en familie en verjaardagen en zo. Maar ja, laten we dan de camera in de tas, omdat ze dat gewoon niet tof vinden. Dus vandaar dat we dan vaak zeggen, we zijn op een verjaardag geweest. Ja, en we hebben een primeurtje, want Jesse's tandje is door. Jesse's tandje is door. Het is vandaag... 6 oktober. En, we hebben dus van mijn tante, nee van een nichtje van mijn vader uit Palermo, een heel vet Palermo tenue gekregen, trainingstenue. En kijk dit, zijn naam staat er gewoon op. Hoe vet is dit? Jesse. Hij speelt gewoon nu al bij Palermo. Ik heb de volk laten zien. Je laat het helemaal niet zien. Sorry. Jeetje. Jezus. Ik ga even de pak uit. Kijk. Oh, ik kom er toch niet uit. Oh. Oké. Okay. Dan gaan we eventjes een stukje verzetten. Maar ja, echt super vet. Ja. Ik zit ook niet mee met je dikke snottenbel, hè. Nee, niet in je gezicht smeren. Ja. Meneertje is er klaar mee, waarschijnlijk. Ja. Laten we maar even gaan lopen. Is dat beter? Dat is wel gevaarlijk, heel veel deur open. Nee, ik zie toch wat er is. Ja, beter. Ja? Oké, top. Ja, dus leuke lus en nog een babyluchtje gehad. Allemaal super, super tof. Nou, we gaan lekker pizza champen.
gaat hij weer. Oh, pas. Ja, maar ik zie het steeds vaker gewoon afglijden. Nee, helemaal niet. Oh. Ik ben helemaal niet afglijden. Ik voel me juist gewoon helemaal top. Nou, we zijn terug. We hebben lekker gegeten met Reddity. Heerlijk gegeten. Dat was yummy, yummy, yummy. Leuk om iedereen weer te zien. Van ons. Goed, ja, was leuk. Nou, komen we snel. Gaan we weer eten, want we moeten terugkomen voordat hij weer loopt. Inderdaad. Dus dat is erg snel. Ja. Ik kreeg een beetje op een omdat ik zo lang niet geweest was. Ja, precies. Nou, we gaan lekker voorzichtig naar huis rijden. Sowieso. En dan zien we jullie weer gezellig bij de volgende vlog. Dus ik zeg, duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En belletje te drukken. En dan zien we jou gezellig bij de volgende vlog. Ciao, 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 ciao. Ciao.